Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze zaterdag de 15e oktober. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Op het strand bij Katzand is vanmiddag een levende orka aangespoeld. Volgens SOS Dolfijn is dat erg bijzonder. Het komt bijna nooit voor dat er een orka aanspoelt in Nederland. Het dier, zo'n 5 meter groot, is met hulp van de KNRM Katzand terug in zee geholpen. De politie heeft vandaag een mes gevonden in een vijver in de Middelburgse wijk Douwendalen. Het mes werd met behulp van magneten uit het water gehaald en het is veiliggesteld voor verder onderzoek. De politie kon geen verdere details geven, alleen dat het gaat om een lopend onderzoek. Botenliefhebbers konden vandaag hun hart ophalen bij scheepsbouwer Dame in Vlissingen, die 1 keer in de 2 jaar de deuren opent voor publiek. De open dag trok 7.500 bezoekers die hun ogen uitkeken. Ik vind het schitterend. En zeker hoe de techniek tegenwoordig gebruikt wordt als je een jacht maakt. Dus gewoon 1 bonk techniek is het. Ja, het is prachtig. Een beetje over de top misschien. Het is voor de gewone burger is dit niet te doen. Dat klopt, want als je moet vragen naar de prijs... Het antwoord is erop, als je dat moet vragen, kan je waarschijnlijk niet betalen. Toch durven de bezoekers wel een gok te wagen. Het zal misschien wel 1 miljard zijn, ik durf het niet te zeggen. Laten we gewoon 1,5 miljoen op een meter houden. Terwijl dit jacht in het middelpunt van de belangstelling staat, zijn er nog meer dingen die de aandacht trekken. De meesten zijn heel verbaasd over de omvang van het bedrijf wat hier eigenlijk in Vlissingen stad zit. Ja, ondertussen is iedereen ook nog aan het proberen of je mensen geïnteresseerd kan krijgen of bij ze te komen werken. Maar met je familie rondlopen en laten zien waar je werkt en wat je doet, dat geeft natuurlijk ook wel een stukje voldoening. Een glimp opvangen van het interieur van de boot is lastig, want bezoekers moeten op flinke afstand blijven. En terwijl de ouders alleen maar kunnen dromen van zo'n superjacht, kunnen de kinderen los op een net wat minder luxe exemplaar. Het is vandaag International Repair Day. Een dag die in het teken staat van het repareren en hergebruiken van oude apparaten en gebruiksvoorwerpen. In Middelburg wordt er iedere 2 weken een repaircafé gehouden, waar vrijwilligers kapotte apparaten en kledingstukken repareren. En dus ook op deze internationale repareerdag. De afvalhoop wordt groter, de mensen financieel kunnen het niet meer dragen. Dus ja, wij repareren gewoon de spullen zover we kunnen. Voor de mensen, zodat de mensen weer blij zijn. En anders kunnen ze het niet meer bekostigen. Van koffiezetapparaten tot magnetrons en van stofzuigers tot broeken. Er wordt aan tientallen apparaten geknutseld en gesleuteld op zo'n dag. En in deze tijden van inflatie en hoge gasprijzen is dat hard nodig. Want er zitten volgens de vrijwilligers soms schrijnende gevallen tussen. Ja, absoluut. Dat echt mensen, ja, ik zal niet zeggen huilend, maar echt in paniek zijn als het niet gemaakt kan worden. En dan proberen we nog een stap verder te gaan. Dus ja, dan heb je de mensen toch nog uiteindelijk geholpen. En dat is het mooiste. En dan zie je die blije gezichten weer. En daar doe je het voor. Mensen komen echt wat treuriger binnen. En je ziet ze eigenlijk weer lachend of fluitend naar buiten gaan. En dat is wat we willen. Op voorhand een lastig duel voor Hoek in de 3e divisie, waar koploper Dovo uit Veenendaal op bezoek is. Dit is na 5 minuten spelen als Steve Schalkwijk wordt neergelegd in het 16 meter gebied van Hoek. En dan volgt een strafschop. Rick Impens achter de bal, teruggekeerd van een blessure en meteen trefzeker. Een mooie opsteker voor de Zeeuws-Vlamingen. Snel op 1-0 tegen de koploper. En Hoek gaat dan door. Met Delanois. Vindt hier Mathieu de Smet. De Smet. Goeie goal in de lange hoek. En dan is het al 2-0. En dan is er nog niet lang gespeeld in Hoek. Een nieuwe aanval. Delanois. En hij bereikt daar Schalkwijk die helemaal vrij staat. En die zorgt voor de 3e Hoekse treffer. De volgende corner. De Smet. En dat is een mooie goal. Mathieu de Smet, zijn 2e van de middag. En Hoek verpulvert Dovo, de koploper van de 3e divisie. Dit is de tweede helft. Mohammad Jabbar Zada. De 5e goal. Een daverende verrassing op Sportpark Den Hoek. En hier komt de laatste treffer aan. Let u nog eventjes op, want hier is Jelko Schamp. Kiezelhard in de goal. Eindstand Hoek Dovo 6-0. Een fantastische entree bij het Beverlandse buren onder onsje in de 4e divisie A. De voetballers van Kloetingen in het groen-wit op het eigen Wesselopark tegen Goes.
Beide ploegen zijn nog ongeslagen en kunnen bij winst de koppositie overnemen. Maar het verwachte spektakel blijft in een eerste helft zonder goals uit. De 3000 toeschouwers zien dat de wedstrijd pas echt tot ontbranding komt na deze overtreding van middenvelder Timo Leibers van Goes. Hij heeft al geel, krijgt dus rood en daarom moet Goes met nog een kleine half uur te spelen met 10 man verder. Toch houdt de ploeg van trainer Dennis de Nooijer lang stand en geeft het weinig echt grote kansen weg. Dit is een inworp 10 minuten voor tijd van Kloetingen, dat met een man meer natuurlijk jaagt op de winst. De bal komt voor de voeten van Jorik Mijnheimer en met een rolletje schiet hij binnen. 1-0 en het is ook de winnende treffer, want gescoord wordt er daarna niet meer. Kloetingen wint en neemt de tweede plaats in de 4e divisie over van Goes, dat voor het eerst dit seizoen verliest. We begonnen vandaag met veel bewolking en buiig weer en het was vochtig. Maar in de loop van de middag trokken de buien weg en volgde er zonneschijn vanuit het westen. En werd het ook droog met maximumtemperaturen van 16 à 17 graden en een matige tot krachtige zuidwestenwind. Vanavond en vannacht hebben we ook opklaringen. Wel kan er vlak aan zee op de Kop van Walcheren en op Schouwen nog een enkele bui overtrekken. Maar elders blijft het droog bij minimumtemperaturen tussen 10 en 12 graden. Morgen hebben we ook overwegend droog weer met brede opklaringen, een matige zuidwestenwind en dan maximumtemperaturen rond 17 graden. Zondagavond wordt het dan wel weer bewolkt en komt er ook regen. Ook maandag en dinsdag verlopen wisselvallig met op maandag veel buien en een matige zuidwestenwind bij 19 graden. Op dinsdag zijn er ook nog een aantal buien en dan wordt het 18 graden. In de loop van de dag wordt het dan droger en komt de zon erbij. Op woensdag blijft het waarschijnlijk helemaal droog met een matige oostenwind en maxima rond 17 graden. Tot zover het nieuws van vandaag. Zometeen een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Een fijne avond.